Bij de ijzerbreken, maar alles kapot gemaakt. Wat hij verdient, dat snap ik niet. Nee. Waarom heb je gedaan dan? Wat heb je gekregen dan? Wat heb je verdiend dan? Dat snap ik niet. Maar ja. Dat weer het verhaal van de eigenaar van de kebabzaak. Vlak na dus ze neemt de oerval. Want van deze en een jerdere oerval dat de man onjefte van die bleek niet wie te wijzen. Ja, deze man die is waarschijnlijk zijn carrière misdoen wat betreft hier de film wel in ken. Want inderdaad, alles dus wat die man dus zei, ik de skeer in het restaurant. Maar ik zie verwoenings, dat had er al zelf aangebracht. Het onderzoek had de politie een soort tijd en dus ik hield kosten. Dan is het de vraag nou of die skeer nog te verheljen is. Nou, wij kennen u mengen in het strafproces en we zitten er nog in de overweging om dat ik te doen. Want ja, je moet je voorstellen, bij oerval, die hebben u een hege prioriteit. We stellen daar een heel wat meisken en tijd zetten we daarin. Ja, en dan gebeurt dus dit. En dan worden wij gewoon misbruikt. Dan willen wij die tijd verbroeken kennen voor echt serieuze zaken.